allerlaatste ontbijtje in dit huis. Hallootjes. Nou, we hebben gelukkig gisteren al een heel groot deel daar naartoe gebracht. Niet dat we super veel spullen hebben. En vandaag doen we de rest. Het fijne is dat het maar iets van 500 meter lopen is. Volgens mij nog veel minder eigenlijk. Dus we kunnen makkelijk een paar keer heen en weer lopen. En dan kunnen we vanaf vanavond eindelijk in ons eigen huisje slapen. Heerlijk. En nu gaan we naar Kei de Kwart. Helemaal in het centrum, dichtbij een leuk pleintje. En daar hebben we eigenlijk heel erg veel zin in. Kom maar even. Zoals je kunt zien zitten we aan een super gezellig pleintje. Als je daar naartoe gaat, daar is ons huis. Hier zijn we dan. Daar gaan we. Ja, dit is het. Hier is de eetkamer. Keuken. Hoe leuk is dit? De badkamer. Het lijkt wel een hotel. En de slaapkamer. Iets smaller bedje dan we gewend zijn in Haarlem, maar goed, overleven we ook alweer een kledingkast. Maar dit is wel, ja, dit is wel heel mooi. Ik ga even laten zien. Ik doe de deur al. Je moet gewoon even een zonnebril opzetten, het is zo lekker weer. Even kijken. Weet je wat nou zo leuk is? Aan de ene kant van onze straat hebben we een prachtig plein, maar aan de andere kant van onze straat staan twee super mooie torens. En daar staan we nu op. Vorige week was er een wijnfestival, deze week is er een bierfestival. Het houdt hier niet op. We zijn in Paterna, dat is een gemeente buiten Valencia. We moesten daarvoor met de metro. Nou ja, zoals je ziet ziet het er ook wel heel anders uit dan de stad zelf. En nu gaan we nog een klein stukje lopen en dan gaan we lekker een beetje biertjes proeven. Heerlijk hoor. Aangekomen op het bierfestival en het zag er op internet, zie je dan allemaal foto's à la rollende keukens in Amsterdam met foodtrucks en grote tenten. Nou, dit is het. Kijk maar even. Nou, het bierfestival was minder groot dan we hadden verwacht. Het is niet zoals de rollende keukens in Amsterdam. Maar het was wel heel gezellig, het was heel relaxed. Dus nou, eigenlijk hebben we wel heel erg genoten. Jullie hebben natuurlijk allemaal ons prachtige gemeubileerde appartement gezien, maar we missen een klein beetje sfeer. En dus gaan we vandaag op koopjesjacht door Valencia.
Ja, ik ben er ook nog. Ik ga voor de keukenspullen. We maken het binnen heel gezellig, maar buiten willen we het natuurlijk ook heel erg gezellig hebben. Dus we gaan ook op zoek naar leuke plantjes voor in de plantenbakken voor aan ons balkon. En we doen dat bij deze bazaar. Volgens mij zijn we wel geslaagd, hè? Plaza Ayuntamiento, want als ik over 2 weken een feestje op de Coolsingel moet missen, ja, dan zoeken we hier gewoon het feestje op. En Levante, dat is een voetbalclub in Valencia, is gepromoveerd naar de eerste divisie, eredivisie. Tijd voor een feestje!